We verlaten een fantastisch mooie camping. Eco-camping Rural Val de la Fuera bij Aluesa in de regio Aragon. Het was een schitterend verblijf, maar we vertrekken nu richting de Bielsa-tunnel, richting Frankrijk. We rijden over de N260 en naderen het dorpje Aintza-Sobrarbe. Hier komen twee riviertjes bij elkaar, de Rio Ara en de Rio Cinca. De maximale hoogte van je auto is 4 meter. En dan zijn we op een hoogte van 1000 meter. En daar komt de Bielsa-tunnel. De Bielsa-tunnel is 3 kilometer lang. Hier zitten we nog in Spanje. En als we er straks uitkomen, zitten we in Frankrijk. De weg gaat hier steil naar beneden. De derde versnelling terugschakelen en toch nog een beetje bijremmen. We komen weer in de bewoonde wereld en we zien een supermarkt, een Carrefour. Maar de entree met onze camper is aardig lastig. Achterwiel over een drempel. Nou. Boerrisp heet het hier. Boerrisp. Net over de Pyreneeën. Mooie rit hoor. Door de tunnel. Jongen, jongen. Het is hier heel toeristisch. Zeker in de winter. Skiën. Daarboven zie je pistes. En als we de boodschappen binnen hebben, dan merk ik dat die moeilijke entree, dat had ook wel anders gekund. Het riviertje rechts van ons, dat heet Lanest. En het wordt tijd om even te pauzeren. De Pyreneeën die liggen nu achter ons. We zijn gegaan over de Bielsa-pas-tunnel. Schitterende route hoor. Echt heel goed aan te bevelen. Ook met de camper. Prima te doen. Mooie uitzichten. Geweldig. Wel steil af en toe. Ook naar beneden 13%. Dat betekent derde versnelling. Maar het ging allemaal perfect. Boodschappen gedaan. En nu zitten we even aan de lunch in de buurt van La Maison, denk ik. We moeten weer Frans spreken. La Maison. Frans gaat trouwens beter dan Spaans. Maar dit terzijde. Dit is de D928 en we rijden hier over de Garonne. Die hebben we al vaker gezien hoor. En daarachter daar zie je een hangbrug voor het treinverkeer. En dan komen we in het plaatsje Montec. En daar hadden we een camperplaats op het oog.
Air Campingcarpark de Le Vivier-sur-Mer van de bekende keten. We rijden dus dwars door de Pyreneeën in noordelijke richting, door de Bielsa-tunnel. Hier komen de Pyreneeën weer uit. Het wordt allemaal wat vlakker en wat rechter. Dan gaat het linea recta naar ons plaatsje Montec. Ook op de camperplaatsen staat een enorme camper. De Carthago Liner Deluxe. En tot mijn verbazing gaat de eigenaar er ook nog een autootje in rijden. Daar moet ik het mijne van weten. Met een lier wordt het Peugeotje naar binnen getrokken. Geweldig. En we mogen even binnenkijken. Dit is onze nieuwe. We hebben hem ingeruild voor een Carthago Superline Deluxe of zoiets dergelijks. Nou, kost wat, maar dan heb je ook wat, hè? Au revoir. Au revoir. Bon voyage. Merci. We zitten voor de tweede keer weer aan de Garonne, hè? Of dit is eigenlijk het Canal du Garonne. Of ook wel genaamd het kanaal tussen de twee zeeën, le Canal entre les deux mers, Atlantische Oceaan en de Middellandse Zee. Daar ligt Montec. Gaan we naartoe, klein stukje wandelen. De camperplaats ligt er vlakbij. Het is mooi weer, 22 graden. De zon schijnt fel en daarachter komt de fiets aan. Niet deze fiets, die viel wel op trouwens, maar die stond er al en er stond ook wel op. Niet aanraken, want ik kom terug. Via het jachthaventje lopen we richting de VVV. En die VVV is gehuisvest in de oude papierfabriek. Die papierfabriek, vroeger was dat een grote werkgever van Montec. Er werkte op een gegeven moment 300 mensen en die 300 gezinnen die moesten ook ergens wonen. Midden in het centrum staat een hele grote kerk. Église de Montec. En iets verder een nog grotere kerk, Église de la Feuillade. Hier zie je de route die we gewandeld hebben. We begonnen bij de VVV, die was helaas dicht. We hebben ook een hele mooie uitvinding van Frankrijk gemist, namelijk de Montec waterhellingsmachine. Het zou een alternatief zijn voor 5 opeenvolgende sluizen. De volgende dag, vrijdag 24 maart, vertrekken we. Dit keer richting een wijndomein bij het plaatsje Fizan in Vaucluse.